allemaal, welkom op mijn kanaal. Dit is een indoor plant tour video. En over de jaren heen heb ik nogal een aantal planten verzameld en ik laat jullie graag mijn planten zien. Dus mijn nieuwe aanwinsten zijn deze drie op het matje. De roze evergreen, die normaal super groen is, maar deze is alleen maar roze of vooral roze. Het kwam in een potje van drie van deze plantjes. Ik heb ze ondertussen in drie aparte potjes verpot. Dit is de Black Velvet. Kijk hoe mooi die blaadjes zijn. Je vindt ze niet zo vaak in een tuincentrum. Dus ik heb ze maar gelijk aangeschaft. En dit is volgens mij de Elephant Skin. Ik ken de Latijnse namen niet. Maar het zijn alocasia's. En als je het hoekje omgaat, zie je hier dat er nieuwe bladvorming is. In ieder geval van de Black Velvet. Ik ben benieuwd hoe groot dat blaadje zal zijn. Daarachter de Macoyana. De Calathea Macoyana. Ik heb deze recent ook verpot. Had wat last van toch bruine puntjes en randjes. Dus ik geef normaal kraanwater. Dus kan best wel wat opeenstapeling zijn van die zware metalen waar ze gevoelig voor zijn. Ik verpot dus regelmatig de aarde van deze. Ja, het geeft natuurlijk veel stress. Maar ja, ik ga ook geen mineraal water geven aan deze planten. Is te veel gedoe voor mij. Mochten jullie daar tips over hebben, dan hoor ik dat graag. Dit is de Maranthea. Die heb ik al ruim een jaar, anderhalf jaar. Begon met deze, best wel stoffig. Begon met deze middelste bladeren. En langzaamaan is dat gaan uitbreiden tot meerdere blaadjes. Super leuk om te zien. Volgens mij wordt dit dan ook wel weer een groter blad dan het blad daarvoor. Ik had het een beetje te veel water gegeven, dus ik heb al die blaadjes eraf geknipt en ik heb het even laten drogen. Dit is de recentste blad die aangegroeid is. En ja, ik hoop dat er binnenkort weer nieuwe blaadjes komen. De bananenplant. Ook superleuk, mooie huisplant. Ik heb er eentje al helaas dood gemaakt. Maar ja, ik hoop dat deze met de lessen die ik geleerd heb het wel gaat overleven. Je ziet hier ook een babyplantje daarnaast. En daarnaast nog eentje. Ik ga er nu zo min mogelijk aan zitten. Dan worden ze meestal het mooist. En de stippenbegonia. Het mooie van de... het voorjaar en de zomer is dat die plantjes super snel gaan groeien, uit de slaapfase komen en toch al veel sterker zijn. En dit is mijn Fatsia japonica. Dit wordt hopelijk een boom. Ik heb hem heel klein gekocht, maar zoals je ziet in het midden groeien weer nieuwe blaadjes aan. En ik kan niet wachten tot deze boom wat groter wordt. Mijn watermeloenplantje had laatst last van trips. Ik heb toen potgrond vervangen en ik heb de blaadjes even afgenomen met een doekje. Ik hoop dat de trips niet terugkomt. Binnenkort doe ik eventjes wat aaltjes weer in de potgrond. En dan hoop ik dat het goed gaat komen. Mijn pannenkoekenplant heb ik ook van een vriendin gekregen. Nou, het mooie weer doet wel goed. Hier zie je niks, dat klopt. Er zit niet alleen zand in, het is aarde met de bovenop zand. Daar komen caladiums uit, hopelijk binnenkort. Ik heb de Fanny Mansen gekocht en de White Moonlight. Dit is de lepelplant. En dan heb ik hier de andere Chinese Evergreen. Deze heeft wel wat meer groene randjes op het blad. Maar dat is ook nodig voor de fotosynthese. Ik weet niet meer hoe deze heet, maar... Ja. Nou, supermooie venushaar. Wel gevoelig. Heeft regelmatig vocht nodig. Of ja, misting. Af en toe even sprayen met water. En zorg dat de potgrond vochtig blijft.
Dit was eerst een mini syngonium en moet je eens kijken hoeveel blaadjes die nu heeft. Super blij mee, best wel sterke plant. Ik hoef er niet veel voor te doen, alleen maar water geven en licht. Daarnaast een super zielige lepelplant. Ik weet niet wat ik heb gedaan, verkeerd heb gedaan. Ik heb hem verpot. En als ik hem verpot heb, is hij slap gaan hangen. Dus ik hoop dat dit in de loop van de dagen herstelt. Dit is 2 dagen geleden dat ik hem verpot heb. Mochten jullie nog tips hebben, dan hoor ik dat natuurlijk graag. En als je het over zielige plantjes hebt. Nou, dit zijn nog meer lepelplantjes die ja, het niet meer goed willen doen. Ik wacht het nog even af. De blaadjes worden niet bruin, maar ja, ze hangen nog wel super slap. Dus ja, ik wacht het nog even af. Op zich zijn de blaadjes zien er wel goed uit. Nou goed, we wachten het even af. De Sabrina. Ja jongens, als jullie hier tips over hebben, dan hoor ik dat graag. Die blaadjes krullen om. Ja, en ze worden geel. Geen idee. Ik wacht me even af. Ik vind dit echt een moeilijke plant om te verzorgen. Desondanks komen er wel nieuwe... Zie je? Nieuwe blaadjes uit. Helemaal erachterin, daar. Er komen wel nieuwe blaadjes uit. En takjes. Dus, nou. Dit zijn mijn luchtreinigers. Mijn rubberplantje. Orchidee. De bloem heb ik recent eraf geknipt. Maar de blaadjes zien er super groen en gezond uit. Watermeloenplant. Monstera. En dit is mijn philodendron. Ik was eerder op zoek eigenlijk naar de Philodendron Pink Princess. Maar goed, zoals, nou ja, zoals je weet is die natuurlijk super zeldzaam en ja, best wel prijzig. Dus ik vond deze ook heel erg mooi vanwege het blad. Er zit nog even wat zand op. Ik heb recent even nieuwe aarde in de potgrond gedaan. Je ziet dat het vooral groen met wit is. En dan niet dat wat gelige wit, maar echt spierwit. Er zijn ook een paar takken met blaadjes die vooral groen met gelig wit zijn. En wat ik zo bijzonder vind aan deze plant is dat die takken ook een soort highlights hebben met neonroze. Dit is de trio die het heel goed doet op mijn radiator, die eigenlijk nooit aanstaat. Dit is de stippenbegonia. Kijk, al die nieuwe blaadjes eronderin. De bovenste drie, nou, die waren aanwezig gedurende de hele winter. En in de afgelopen maanden zijn deze vooral erbij gekomen. Dus ik ben er heel, heel blij mee. Trubberplantje in andere kleuren. Die groeit ook als kool sinds... het voorjaar. En mijn String of Hearts. Ofwel het Chinese lantaarnpaaltje. Is ook een soort vetplant. Moet je niet te veel water geven. Groeit als kool. Nou. En dat was mijn indoor houseplant tour. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Mochten jullie nog meer willen zien of weten over plantjes. Laat het me weten. Doei doei.